eerst. Nou, deze tafel ga ik maken. Je zit al even werking, lijkt het mij. Ja. Hoe hast deze maken? Nou, ik ben begonnen met onderstel en zag ik de planken erin. En waar begin je dan precies? Wist dat nog? Ja, ik begin met deze. Hier. Ik maak eerst een rechthoek. En dan doe ik de poot eronder en dan doe ik die erop. En waar komt dit nog bij? Hoe kan het nou dat je zo goed timmer eerst? Ja, ik ben er dus mee begonnen en in één keer is het, ja. En wat is je nou zo leuk aan? Nee, ik doe graag dingen met de hand. Dus de stoel ga ik maken. Je kan er echt op zetten. Deze plantenbak. En dit tafeltje. Dat tafeltje is mooi, maar we komen nou eigenlijk bij het meeste werk, hè? Ja, de hut. Vertel eens wat over de hut. Hoe je dat al begon? Nee, toen ik fjouwer wie had ik dit kregen, dit stek. Toen weer nog helemaal iepen. En zo langzamerhand hebben we hem dichtmaken met mijn huid. En ik en de buurman en mijn vriendje. En toen, ja, we waren mee jonkies en die badje volgens mij. En dan als je nou binnen, dan is het wat te krap. Dus toen hebben we zijn en dan maakten we er een stek bij. En ik heb ook nog iets gehad, dan ben ik nog plan naar de hut. Ja, ik wil wat oors hebben. Ik wil wat een soort van huiskeer hebben. Wat, ja, bungalowtje-achtig iets. Ik ben dat ook de tweede met me. Ja, een bungalow, dat klinkt mooi. Met 50 centimeter er een beetje de groen in. Dus die moet nog wat groter worden aan de hut. Ja, ja. Dat ik er nog omheen kan rennen, dat ik de planten nog wat water kan en dat hier van daar en van hier naar daar. Hast de bouwvergunning al onvregen? Nee. Nou, mijn huid en mij bent er net zo mee eerst, dus. Ja, wat moest je dan doen? Geen idee. Maar ik vind het eigenlijk wel goed. Nou, Bill Clinton komt natuurlijk naar Glum. En ja, dat is toch wel het heftigste. Daar had iedereen het over. Is dat zo? Ja, en Foppe de Haan en... Er komen allereer artiesten. Ja, en een poffertjeskraam. Piet van Hogeband, Herman van Veen, allereer van die meesten. Boom. Ja. Wel apart dat ze hier dan alweer hinkomen, net? Ja, heel bijzonder. Ja, dat beleeft net elk dorp. Want wij hebben nou het geluk dat Achmea bij u zo'n stien is. En ja, in de Horendwarpen gebeurt net zomaar zoiets. En wat vind je ervan? Cool. Cool? Ja. Waarom? Nou, dat het gewoon in uw Lietse Achelen komt. Ja, dat past nooit machinant in. Nee. Ik mag Bill Clinton vragen stellen. En mam op de foto. Moet je hem dat ik of? Ja. Maar waarom van zien dan wel en je hem net? Omdat zij uitkomt. Ja, omdat het een hele goede vraag hier. Ja, en als zij antwoorden, denk ik. En omdat ze uitloten is. En wat kiest Jim Bill Clinton zitten dan? Waarom die in Achelen wil komen. En als een tweede vraag moet stellen wat hij leuk vond voor een president te wezen. Want straks komen er ook nog wat mensen voor die? Ja, dan moet ik Engels maar over niet. Moet ik met zeggen wat ik net moet doen en wat ik wil moet doen. En wat voor mensen binnen dan die dan komen? Meesten van Achmea die het volgens mij al leren regelen. Oké. Maar wat zou je er net wel mooi bijvoorbeeld? Dingen mooien met de bom of zo, maar dat doe ik net. Of, wat is er? Nou, dat is toch waar? Of,
Nou, dat slaan. En je vraag even kind stellen. Dat is top. Wat ging je hem dan? Keertje. In een reuzenrad. Ja. In een mini-rad. In een mini-rad is het. Feesten? Ja. En hoe gaat het dan? Nou, ja. Donsie en Lightsie en Gekman. En Boatsie. lekker fretten. En jongens, komt er een band. En daar... Ja, maar dan moet hij hem toch op bed. Nee. Tuurlijk niet. Nou, hoe ik, tenminste, ik nog net naar school, dus. Nee, Maar wat gebeurt maar 1 keer in de 200 jaar, dus. Ja. Dan maak je de komens ik nemen. Ja. Alleen dat jonkies ziet lollen, vonden net lopen dat Bill Clinton bij je komt. Ja. Misschien ben je wel jaloers. Ja. Logisch. Ja. Hun mag de kaartjes vertellen. Wij niet. Nee. Nee, we morgen net 10. Nee. Ja. Je vinden hem eigenlijk wel een beetje speciaal. Ja. Tuurlijk. Dat ik. Ja.